Silke Bakarne, we zijn hier vandaag in Woluwe. Jullie kwamen met Aalst op bezoek hier bij Woluwe. Jullie waren allebei op zoek naar de eerste overwinning. Maar dit was de wedstrijd van de keepers, denk ik. Jij pakt belangrijke ballen, in de tweede helft vooral. En de keeper van Woluwe ook, denk ik. Hoe belangrijk vond jij dat voor jezelf hier? Goh, ik vond het vooral belangrijk dat we die punten hier gingen pakken. Dus ik moet gewoon mijn werk doen, zoals al de rest. En jammer dat we hier 2 punten verliezen, maar ik ben zeker blij met het eerste punt dat we hier hebben gehaald. Ja, het is het eerste punt voor Aalst in deze competitie. Dat is heel belangrijk, denk ik, hè, voor jullie vertrouwen. Absoluut. Deze gaat goed aan het vertrouwen, maar ik denk dat we de match hadden moeten winnen. Dus dat is toch wel eens nu. Ja. De voorbije weken was het voor jullie wellicht niet gemakkelijk, dat begin in die Super League. Nee, we hebben direct tegen de sterke ploeg gestart. We hebben daar ook wat pech gehad, maar ja, ze waren beter. En we hopen hier nu wat punten te pakken. We hebben nu wel net 3 weken stilgelegen, maar ik denk dat deze match wel goed was. Ja, het is ook niet simpel in deze tijden met die corona. Jullie kunnen niet voluit trainen, denk ik altijd. Onze trainingen blijven gewoon hetzelfde. Gewoon niet douchen en zo, maar voor de rest is alles gewoon hetzelfde. Ja, dus dat is geen probleem? Nee, dat verandert niks. En dan wel spelen zonder publiek, dat is niet eenvoudig, denk ik. Nee, ik denk dat iedereen het liefst speelt met publiek. Dus dat is sowieso anders, maar het gaat nog altijd over het spelletje op het veld. En ja. Oké. Ik dank je en succes voor het vervolg. En proficiat met de prestatie uiteraard. Dank je wel.